Zeeland heeft als eerste de plannen voor de zorg van de toekomst klaar. Zeeland is niet uniek in de problemen, maar Zeeland loopt wel voorop met het handen ineenslaan. Dus het programma zoals het er nu ligt is zeker een voorbeeld. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Bestrijding van de hoornaar moet beter en makkelijker. En gebruikershaven Walsorde zijn er klaar mee. Goedenavond. Een andere vorm van spoedhulp en meer eigen verantwoordelijkheid. Dat staat in het vandaag gepresenteerde regioplan om de Zeeuwse zorg bereikbaar te houden. De demissionaire zorgministers namen het plan vandaag in ontvangst in Kloetingen. Bij de overhandiging van het regioplan mocht geen pers aanwezig zijn. Maar reken er maar op dat de Zeeuwse Zorg, de Zeeuwse Zorgcoalitie, trots is. Zeeland loopt namelijk voorop met de samenwerking binnen de zorg en is dan ook de eerste regio die met een plan naar buiten komt. De zorg moet anders en dit is in het kort hoe. Goes en Terneuzen krijgen spoedpleinen. Dat betekent dat er een intensieve samenwerking komt tussen huisartsen spoedpost en de spoedeisende hulp. Ook de acute GGZ sluit aan. Het betekent overigens niet dat er ook echt 2 fysieke spoedpleinen komen. Daarnaast moet onze kijk op zorg anders. Als je denkt zorg nodig te hebben, kijk dan eerst wat je zelf kunt of wat je naasten kunnen doen. Kijk ook naar wat je wel kunt. Pas daarna kan er een beroep worden gedaan op een professional. En als laatste komen er campagnes. We moeten met z'n allen namelijk gezonder worden, meer in beweging komen en ook meer zelf doen. Alles wat helpt om uit dat ziekenhuisbed te blijven. En ik praat erover verder met Marieke Kerklaan. Ja, Marieke, wat was nou eigenlijk de aanleiding om dit plan te schrijven? Ja, het enorme personeelstekort. Je hebt het over 20% in Zeeland. Dat is het hoogste in heel Nederland. En als we er niks aan zouden doen aan heel die zorg, dan zouden we in 2030 7500 zorgmedewerkers extra moeten hebben. Ja, dat is niet realistisch. Dus is iedereen binnen en buiten de sector het erover eens dat het fundamenteel anders moet. Ja, nu was dit natuurlijk het ene plan. Nu is er nog een plan overhandigd. Wat voor plan was dat? Ja, dat is het inwonersakkoord. Daarin staan de voorstellen en adviezen van de burgerberaad. Dat zijn 300 Zeeuwen die het afgelopen half jaar hebben gepraat over de zorg en met allerlei adviezen en voorstellen zijn gekomen hoe het volgens hen beter kan. Ja, en wat waren de reacties op de plannen? Ja, hulde voor Zeeland en aan Zeeland. Al die zorgorganisaties aan de tafel te krijgen en dan ook nog met voorstellen te komen. En ook heel goed zeiden de ministers dat de gewone Zeeuwen erbij betrokken zijn. Ik denk ook dat het iets is om op trots op te zijn. En dat is iets waar wij als Zeeuwen natuurlijk niet zo heel erg ons gemakkelijk bij voelen. Maar het is wel echt uniek wat we hier in Zeeland met elkaar bereikt hebben. Want het is de hele zorg met alle 13 gemeenten samen, met alle zorgpartijen samen. En dan ook nog eens gefiateerd, zal ik maar zeggen, vanuit het inwonerakkoord. Dus dat is wel echt uniek. Dit eigenlijk wat er nu in Zeeland ligt, ook een voorbeeld van wat er in de rest van Nederland te wachten staat. Zeeland is niet uniek in de problemen, maar Zeeland loopt wel voorop met het handen ineenslaan. Dus het programma zoals het er nu ligt is zeker een voorbeeld. En dan gaat het vervolgens ook om, en daar zorgen wij dan voor vanuit het ministerie, dat daar ook geld voor beschikbaar komt om die plannen ook in de praktijk werkelijkheid te laten worden. Ja, Marieke, hoe gaat dit nu verder? Ja, we moeten vooral zelf aan de bak. We moeten gezond worden, we moeten gezond blijven. En daarom is er naast dit alles ook een campagne vandaag gelanceerd. Samen houden we Zeeland gezond. Ja, dus we moeten aan het werk. Dankjewel, Marieke. Er moet sneller en beter gehandeld worden bij de bestrijding van de Aziatische hoornaar in Zeeland, zegt imker Aad van Hilst. In heel het land, elke provincie zorgt ervoor dat als er meldingen zijn, dat gelijk opgepakt wordt door professionals. En hier in Zeeland is het zo dat de imkers en de burgers, die moeten het melden. Die raken verstrikt in een wirwar van regeltjes. Dus dat loopt niet lekker. En dat terwijl het aantal nesten van de 2 centimeter grote bijeneter in Zeeland in een rap tempo toeneemt, zoals hier in Terneuzen. Hadden we in 2017 1 nest in Zeeland. Nu hebben we er inmiddels 300. En wij gaan volgend jaar naar een veelvoud daarvan. Het afhandelen van de meldingen moet dus op korte termijn verbeteren. Van mij part een provinciaal coördinator waar al die meldingen binnenkomen. En dan kun je met die opsporing ook veel adequater te werk gaan.
CDA-lijsttrekker Henry Bontebal deed vandaag Zeeland aan in het kader van zijn zogenoemde luistertour. Bontebal bezocht onder andere sportopleiding SEALS in Goes. Ondanks de slechte peilingen voor zijn partij voelt hij zich geen kapitein op een zinkend schip. Nee, helemaal niet. Ik merk juist bij de leden, dus bij al die zaaltjes waar ik kom, enorm veel enthousiasme weer voor het verhaal wat we eigenlijk al die tijd vertellen. Dus ik zie juist enorm veel potentie weer voor het CDA. Zeeland wist bij de verkiezingen voor Provinciale Staten in maart het verlies enigszins te beperken. Bontebal schrijft dat onder meer toe aan gedeputeerde Johannes de Bat. Stel, uw verhaal slaat aan en het CDA krijgt toch flink wat aantal zetels. Neemt u dan Johannes de Bat mee naar Den Haag? Nou, u brengt mij wel op een heel goed idee. Johannes is natuurlijk een sterspeler van ons. En tegelijkertijd is het denk ik ook heel belangrijk dat hij zijn werk hier doet. En na het bezoek aan het SEALS ging Bontebal in gesprek met een 30-tal Zeeuwse CDA-leden. Ondernemers en gebruikers van de haven in Walshoorde zijn klaar met de onzekerheid over de toekomst van de haven. Sinds 2017 proberen de gemeente Hulst en de Rijksoverheid tevergeefs om het eens te worden over de verkoop van de haven. Maar komen geen stap verder, tot grote frustratie van de havengebruikers. Die zijn het beu. Die zijn het gewoon beu. Spuugzat. Ja. Zijn ze kwaad? Zijn ze teleurgesteld? Of ze zijn zwaar teleurgesteld in een overheid die zo lang draalt en geen beslissing neemt over hoe nu verder. Duidelijke taal van een van de vertegenwoordigers van de gebruikers van de haven bij Walshoorde. Al 6 jaar pakken donkere wolken zich samen boven het getijde haventje dat in bezit is van het Rijk. De Rijksoverheid heeft deze haven overtollig verklaard. Dat betekent dat hij van Rijkswaterstaat over is gegaan naar Rijksvastgoed. En Rijksvastgoed wil hem verkopen, wil er vanaf. Geen veldje aan de lucht zou je denken. Hulst neemt de haven over van het Rijk en gaat als eigenaar verder. Ja, dat denk ik ook. Maar we zitten toch nog een eindje uit elkaar over wat dat moet kosten. En hoe dat exploitabel te maken is voor Hulst. Want het is heel belangrijk voor Hulst, maar niet tegen elke prijs. Het moet fatsoenlijk exploitabel zijn voor de gemeente Hulst. En daar gaat het nu dus al 6 jaar over. Ondertussen vervalt de haven en zitten de ondernemers in onzekerheid. Maar dat is geen bedrijf wat investeert en die bedrijven staan te popelen om te investeren. De mouterij die wil nieuwe silo's bouwen. Because we would not invest if we don't have a decision and the port may be closed. De scheepswerf die zit met opvolging. Ik ben de 5e generatie. De 6e generatie staat op het punt om het over te nemen. En dat is gewoon een beetje onzeker in deze tijd dus. Het haventje zorgt voor brood op de plank voor zo'n 180 man. En ook de omgeving gaat het voelen wanneer de overheden er niet uitkomen en sluiting dreigt. We have approximately 40 farmers delivering around 4,000 tons of barley and wheat to our place here. That is at the moment not possible because the silos are not in a good shape. They have to deliver it now to the feed sector where they get a lot less money. Ik ben klaar dan. Dus voor mij houdt het dan op. Naar wie dan ook. En sommige dingen hebben gewoon hun tijd dan nodig. Kijk, ik had ook gedacht dat het vlugger kon gaan. Maar ja, dat loopt nu eenmaal zo. En het snap dat voor burgers en gebruikers frustrerend is dat dat zo is. Maar soms heb je enige tijd nodig om uiteindelijk een goed resultaat te kunnen bereiken. En dat hoop ik hier voor elkaar te krijgen. En het Rijksvastgoedbedrijf kan naar eigen zeggen niet reageren op de bezwaren over het verloop van de procedure. Over hoeveel geld het geschil gaat is ook niet duidelijk. Maar volgens de gemeente gaat het niet over een paar ton, maar ook weer niet over 10 miljoen euro. Eind dit jaar loopt het erfpachtcontract voor de haven af. Maar dat hoeft nog niet het einde te betekenen, omdat het contract nog met een jaar kan worden verlengd. Een dubieus record voor Vlissingen, want de minimumtemperatuur daar bleef nog nooit zo hoog daar als gisteren. Het werd namelijk niet kouder dan 21,1 graden. Daarmee is het de warmste septemberdag ooit in Nederland gemeten. Maar dat record gaat voorlopig niet sneuvelen, in ieder geval niet de komende dagen, want het wordt koeler. Vanavond en vannacht is er kans op regen- en onweersbuien. Minimumtemperatuur komt uit rond de 17 tot 19 graden. Morgen wisselend bewolkt bij maximaal 25 graden landinwaarts. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.